Goedemorgen. Fijn dat jullie er allemaal weer zijn en dat jullie er zijn om mee te vieren. Om te luisteren en te kijken naar de viering van zondag 6 juni. En zoals in elke viering kijken we eerst wie er naast je zit. En dan is het fijn dat je hem of haar goedemorgen of goedemiddag of goede avond zegt. Dat ga ik ook doen. Goedemorgen Sjaak. Goedemorgen. En goedemorgen Jan Tijmen. Goedemorgen. En goedemorgen Margreet. Fijn dat jullie er zijn. En als we zo elkaar begroet hebben, dan gaan we ook God begroeten. En dat doen we door de hemel met de aarde te verbinden. De ene mens met de andere mens. We groeten en ontmoeten elkaar. In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. En dan gaan we nu als eerste zingen, Dit is de dag. Dit is de dag die de Heer ons geeft. Wees daarom blij en zing verheugd. Dit is de dag die de Heer ons geeft. Wees daarom blij en zing verheugd. Dit is de dag die de Vandaag lezen we ook weer uit Johannes, Johannes 3. Een bijzonder verhaal, want Johannes staat te dopen in een rivier, de Jordaan. En even verderop staat ook Jezus te dopen. Maar wat is er nou zo bijzonder? In één rivier staan te dopen met z'n tweeën. Ja, dat is heel bijzonder. Maar waarom staan ze daar eigenlijk allebei? Waarom staan ze daar allebei te dopen? Johannes was altijd al aan het dopen en Jezus kwam daarbij.
En Johannes die vindt het goed dat Jezus daar ook staat te dopen. Hij voelt zich niet beconcurreerd. Hij zegt niet dat het slecht dat Jezus daar ook staat. Hij zegt dat doe ik. Ik ga kleiner worden zodat Jezus groter kan worden. En dat dopen doen ze met water. Maar is dat nou gewoon water? Kun je daar iets aan zien? Nou, daar gaan we straks over praten. We gaan luisteren naar veel muziek. En waar je kunt, zing gewoon lekker mee thuis. En laten we er met elkaar een mooie viering van maken. En dan beginnen we zo met het aansteken van de paaskaars. Want met Pasen hebben we deze nieuwe paaskaars aangestoken. De kaars laat ons zien dat licht sterker is dan het donker van de dood. Ik ga de kaars aansteken en jullie gaan zingen. Alles komt goed. Vandaag steek ik ook de kaarsen op tafel aan. En de paaskaars, het licht voor de paaskaars, heb ik gepakt bij de godslamp. En die stond al aan. Voor we begonnen. Laten we daarna kijken en samen bidden. Het licht van God schijnt over ons. Laten we elkaar aan het licht brengen. En dan gaan we zingen, wij delen het licht. Al lichter gemaakt met de godslamp die brandt, de paaskaars en de kaars op tafel. En dan ga ik het nog lichter maken door de 7 kaarsen van hoop aan te steken. De eerste kaars. De eerste kaars die steek ik aan voor alle mensen in de wereld. Die aandacht hebben voor anderen. Die zorgen dat ook kwetsbare mensen gezien worden. De tweede kaars. De tweede kaars die steek ik aan voor alle mensen die zich anders voelen. Dat ze aandacht krijgen om te mogen zijn wie ze willen zijn. En de derde kaars. De derde kaars die steek ik aan voor alle wereld- en kerkleiders. Dat ze zien en blijven zien wat echt belangrijk is om samen kerk te kunnen zijn. En de vierde kaars. De vierde kaars die steek ik aan voor alle mensen die ziek zijn. Dat ze mensen hebben die naar ze omkijken. En dat er mensen zijn die voor ze zorgen. En de vijfde kaars. De vijfde kaars
Die steek ik aan voor al onze familieleden, alle vrijwilligers, alle begeleiders, die elke dag er weer zijn om er samen met ons een goede dag van te maken. En de zesde kaars. De zesde kaars die steek ik aan voor alle mensen die we moeten missen, omdat ze nu bij u God zijn. U weet hoe het met hen gaat en wij vertrouwen op een weerzien. De zevende kaars. De zevende kaars die steken we aan om u God te vragen te helpen bij alle dingen die we moeilijk vinden. Wilt u ons helpen om anderen belangrijk te maken, dan gaat de wereld er een stuk mooier uitzien. We hebben net geluisterd naar Gloria, Ere zij God. En dan gaan we het nu stilmaken. Stilmaken om te bidden. En wie wil en kan, mag het nazeggen. Goede Vader, wij zijn hier samen. En vragen of u bij ons wilt zijn. Wij danken u. Voor deze zondag. Een dag om te rusten. En om tijd te hebben. Voor u en voor elkaar. Help ons. Om er een fijne dag van te maken. Amen. En voor we zo gaan luisteren naar het verhaal uit de Bijbel. Gaan we zingen Tekens van Leven. Tekens van leven zijn natuurlijk de woorden die er elke keer weer toe doen. En ook vandaag gaan we lezen uit de Bijbel. We lezen uit Johannes 3, vers 22 tot 36. En zoals altijd lees ik het uit deze Bijbel, de Bijbel in gewone taal. En het gaat over het verhaal, gaat over Johannes spreekt over Jezus. Daarna ging Jezus met zijn leerlingen naar een plaats in Judea. Ze bleven daar een tijd en Jezus doopte er mensen.
Ook Johannes doopte in dat gebied, in de plaats Enon, dicht bij Salim. Want er was in dat gebied veel water. Er kwamen daar veel mensen om zich te laten dopen. En dat was voordat Johannes gevangen werd genomen. De leerlingen van Johannes kregen een discussie met een van de Joden. Het ging over de vraag hoe iemand rein wordt door water. En daarna gingen de leerlingen naar Johannes en zeiden: Meester, weet u nog dat we aan de overkant van de Jordaan waren? Toen was er een man bij u. En u zei over hem, dat is de Zoon van God. Die man is nu hier om mensen te dopen. Iedereen gaat naar hem toe. En Johannes zei, ieder mens krijgt wat God hem wil geven. Jullie waren erbij toen ik zei, ik ben niet de Messias, maar ik ben gestuurd om voor hem uit te gaan. Luister, wie heeft op een bruiloft de bruid in zijn armen? Dat is de bruidegom. En wie is er blij? De vriend van de bruidegom. Want de vriend is blij als hij de stem van de bruidegom hoort. En ik ben net zo blij als die vriend, omdat Jezus veel volgelingen krijgt. Jezus moet steeds belangrijker worden en ik juist minder belangrijk. Iemand die ontstaan is uit de aarde hoort bij de aarde en spreekt over aardse zaken. Maar Jezus Christus is van boven gekomen, uit de hemel. Hij is belangrijker dan iedereen. Hij komt vertellen wat hij in de hemel gezien en gehoord heeft. Maar niemand wil hem geloven. Jezus is door God gestuurd. Hij spreekt Gods woorden, want Gods geest is in hem. Iemand die de hemelse boodschap van Jezus gelooft, zegt dus eigenlijk, wat God zegt is waar. De Vader houdt van de Zoon. Hij heeft hem alle macht gegeven. Mensen die geloven in de Zoon krijgen het eeuwige leven. Tot zover dit verhaal. En voor ik erover ga praten, gaan we eerst zingen het liedje over het water. Water om te drinken, dank u Vader God. Water om te drinken, dank u Vader God. Water om te wassen. Dank u Vader God, water om te wassen, dank u Vader God. Water om te groeien, dank u Vader God, water om te groeien, dank u Vader God, ja. Water om te leven, dank u Vader God. Water om te leven, dank u Vader God. La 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 la, de di di di. Water om te dopen, dank u Vader God. Water om te dopen, dank u Vader God, ja. Jullie hebben 5 dingen gezongen, hè, over water. Ik zie dat jij nu ook even water drinkt. Hè? Water, dat, om ja, water om te zingen. Hè? Dus als je het eerst drinkt, dan kun je daarna zingen. Misschien hebben jullie ook wel meegezongen met het liedje. Over wat je allemaal kunt doen met water. Jacques zong als eerste water om te drinken. Nou, dat zullen we allemaal wel doen, toch? Water om te wassen. Nou, daar hoop ik van dat jullie dat allemaal doen. Want dat zou ik wel fijn vinden. Ik ruik hier niks, dus ik denk dat jullie dat wel hebben gedaan. Toch? Ja. En dan staat er ook water om te groeien. Dus als je geen water neemt, dan groei je niet. Hè? Dat is hetzelfde met planten. Als planten geen water krijgen, dan groeien ze niet. Hè? Dus die hebben water nodig. Bloemen ook hebben ook water nodig. Dus dat is om te groeien. Maar we hebben het ook nodig om te leven. Als er geen water buiten is, als het heel droog is, dan kunnen dieren niet blijven leven. Dan kunnen planten niet blijven leven. En God zorgt dat het water er is. Maar er is ook water om te dopen. En dan ben ik benieuwd, Sja, kun jij zien of dit water om te dopen is? Ja, het kan. Het kan, hè? Is genoeg. Een klein beetje water is genoeg. Maar dit is gewoon water uit de kraan. Dus ja, moet er nog wat mee gebeuren?
Ik denk, voordat je ermee gaat dopen, kijk, Jezus hoefde dat niet. Maar stel dat ik iemand mag gaan dopen, dan zal ik hier wel eerst de zegen over moeten vragen. En dan kan ik met dit water iemand dopen, want zoveel water heb je daarvoor niet nodig. En Jezus en Johannes, die doopten in de rivier. Nou, dat doen wij hier niet, hè? In deze kerk niet, maar ik weet niet, in de kerk waar jij komt, Sjaak, ook niet? Ook niet. Ook niet, nee. Er zijn kerken waar ze naar een zwembad gaan. Ja, er zijn kerken die dat wel doen, hè? En dan zeggen ze dus, dan gaan de mensen kopje onder water. En dan zeggen we dus dat al het verkeerde is weggespoeld. Leef zoals God het wil. En bij het dopen van kinderen zeggen we dat niet. Hè? Alle zonden zijn weggespoeld. Dat zeggen we er niet bij. Want die zijn nog zo klein, zo teer. Nou, dat kan eigenlijk. Ze hebben nog niet iets gedaan, nee, inderdaad. Maar die kinderen heten we welkom. Met het dopen heten we ze welkom bij God. God heet hen welkom. En dan mogen wij daar het instrument voor zijn. Wij mogen zorgen dat de kinderen gedoopt worden. En dan heten we ze welkom zodat ze bij God kunnen horen. En dat ze mogen vertrouwen dat God naar hen omkijkt. Naar ons allemaal, maar ook naar de nieuwe kleine kinderen. Net zoals dat de mensen om je heen naar je omkijken. En dat doen we door water over het hoofd te doen. Gezegend water. En ook nog een kruisje. Maar we hebben het nu over het water. En dat water, daar hebben we de zegen over gevraagd of het is gezegend water. Er zijn zelfs mensen die dopen met water wat speciaal uit de Jordaan is gehaald. In kerken gebeurt dat ook. Ja, dat is best een eind weg, ja. En eigenlijk doen we met het dopen met een beetje water in zo'n mooi vond of vanuit een schaal hetzelfde als wat ze in de Jordaan deden. We zeggen welkom. Je hoort bij God. Dus we hebben dat net gehoord. We hebben net gehoord wat je allemaal met water kunt doen. Drinken, wassen, groeien, leven en dopen. Maar dan ga ik even terug naar het verhaal wat ik net verteld heb uit de Bijbel. Hè? Want dat is best bijzonder. Johannes had de opdracht van God gekregen om te gaan dopen. Hij ging voor Jezus uit. En dat doet hij nog steeds. Hij doopt in een rivier. Maar Jezus is inmiddels ook gezonden door zijn vader en hij doopt ook in de rivier. Nou, dan kan ik me zo voorstellen, hè, je hebt allebei een stukje van de rivier, dat je dan denkt, hey, dat is mijn stukje en dat is jouw stukje en dan gaan we dat even uitvechten tot welk lijntje jij mag komen en ik. Maar dat doen ze helemaal niet, hè? Nee. Want Johannes zegt, Jezus is belangrijk. Ik, Johannes, ben minder belangrijk. Maar hoe kan dat dan? Hoe werkt dat dan? Wij zeggen toch hier in de kerk altijd dat iedereen even belangrijk is? Wij maken toch geen onderscheid? Het maakt toch niet uit wie je bent en hoe je eruit ziet? Iedereen is even belangrijk. Maar Johannes zegt dat niet met het verhaal dat hij niet belangrijk is. Hij is minder belangrijk. Hij zegt dat hij kleiner moet worden om Jezus de ruimte te geven, zodat Jezus groter kan worden. Zodat Jezus meer volgelingen krijgt. En ze lijken wel op elkaar. Johannes zegt tegen de mensen, ik ging voor hem uit, maar hij komt van God. Hij is de Messias, de redder, niet ik. En Jezus kan veel beter vertellen over hoe je kunt leven zoals God het wil, want hij heeft het meegemaakt. Maar dan denk je, ja, dat is heel mooi. Johannes de Doper maakt plaats voor Jezus. Die geeft Jezus de ruimte om groter te worden. Maar wat kunnen wij daar vandaag dan mee doen? Wat kun jij er thuis mee doen? Hoe kun jij kijken dat je iemand anders de ruimte geeft? Dat iemand anders een keer belangrijker is dan jou? Nou, je zou even kunnen wachten tot iemand die het moeilijker vindt om iets te zeggen, om die ander even iets eerst te laten zeggen. Want ik weet wel, ik ben altijd heel snel met antwoord geven, maar ik kan ook best wel eens even wachten, zodat een ander een keer iets kan vertellen. Of zeggen tegen andere mensen, wat hebben jullie mooie muziek gemaakt? Dat kan ik niet. Dus dan is het mooi dat we hier samenwerken, want daarmee kunnen jullie de muziek ten gehoor brengen, kan ik het verhaal vertellen. En door samen te werken is er niemand groot of klein, maar geven we elkaar wel de ruimte. En als jullie spelen, ben ik even stil. En als ik praat, zijn jullie stil. En zo geef je de ander de ruimte, maak je de ander groter. En dat kunnen jullie thuis ook doen.
Je kunt aan tafel iemand een keer laten uitpraten. Je kunt op je werk zeggen tegen iemand, dat heb je mooi gedaan. En vertel het dan ook tegen de anderen. Zien jullie hoe goed hij dat doet? Hoe mooi hij kan tekenen, hoe mooi hij kan zingen, hoe mooi hij muziek kan maken. Of hoe goed hij koffie kan zetten. Dat bedoelt Johannes met het verhaal. De mensen moeten nu Jezus gaan volgen. Zij mogen Jezus volgen. Jezus is belangrijker als Messias, als Zoon van God, dan Johannes. Maar iedereen doet mee in het verhaal. Het is niet zo dat Johannes helemaal niet meer meedoet, maar hij vindt het niet erg om iets kleiner te zijn. En daar word je soms ook blij van. Door de ander de aandacht te geven, kun je ook blij worden. En dan kijken we met elkaar hoe we deze wereld mooier maken. En God zei ook, laat de kinderen tot mij komen. En dat lied gaan jullie nu zingen. Iedereen mag bij God horen. En we gaan het stilmaken. Stilmaken om te luisteren naar een gebed. Goede God, er zijn zoveel dingen om naar uit te kijken. Zoveel momenten dat we naar anderen kunnen omkijken. God laat ons door Johannes vandaag zien dat het ook belangrijk is dat anderen aandacht mogen krijgen. Dat zij mogen groeien. Immers, iedereen hoort erbij. Iedereen is belangrijk. Een ieder op zijn of haar manier. Als we op deze manier naar elkaar en naar de wereld kijken, kunnen we allemaal op een moment belangrijk zijn. Kunnen we elkaar in het licht zetten. Dat is wat we elke dag weer opnieuw kunnen doen. En God gaat met je mee. Steeds opnieuw wijst Hij de weg. Daarom ben je nooit alleen. Kom je altijd goed terecht. Hij laat zien wat hij kan. Hij laat zien wat jij kunt. Dat is fijn. Dat geeft ons vertrouwen. Amen. En vandaag gaan we het Onze Vader niet bidden met gebaren, maar gaan we het zingen. Onze Vader, maak alles nieuw. Onze Vader. Hey.
ons ook elkaar vergeven. Maak alles nieuw. God verlos ons van het kwade. Maak alles nieuw. En ik moet als we het Onze Vader zingen altijd denken aan wat Bert zegt. Zingen is twee keer bidden. Dus we hebben het vandaag gezongen. En met deze woorden, met deze zang over Onze Vader, dan moet ik ook denken aan vrede. Het gebed van het Onze Vader wordt over de hele wereld gebeden en gezongen. En vrede zou ik ook graag wensen over de hele wereld. En het mooie van vrede is dat we het kunnen doorgeven. En ik denk dat we dat elke dag moeten en kunnen doen. Vrede doorgeven aan een ander. Vrede is belangrijk. Niet alleen vandaag, maar ook morgen en alle dagen die volgen. Vrede voor jou. Dan gaan we het stilmaken om te bidden. De gebeden die jullie hebben doorgegeven en de gebeden die we steeds bidden. Lieve God, we danken u dat we samen met elkaar mogen praten over wat we niet begrijpen. Dank u dat we aan u alles mogen vertellen wat ons bezighoudt. Dat we steeds weer op u kunnen en mogen vertrouwen. Ook als we de woorden niet weten, weet u wat we bedoelen als we bidden. Voor u is iedereen gelijk. U maakt geen verschil. U hoort ons als we hardop bidden, maar ook als we stil zijn, omdat we niet weten hoe we het moeten zeggen. Wilt u naar ons luisteren als we bidden? Marcel Dresmee wil graag bidden voor zijn nicht Sharon, die op 30 april is overleden. En hij denkt ook aan zijn moeder, zijn vader en zijn zus, die zijn ook overleden. En dat ze het goed mogen hebben bij God in de hemel. Ineke wil bidden voor haar vader en moeder, ome Jan, Barbara en Jo. En we bidden voor alle mensen die afscheid moeten nemen van iemand waar ze van houden. We bidden voor de broer en moeder van Patricia. Voor de broer van Hans van der Velde. Voor de ouders en broer van Ton de Haan. Voor de papa en mama van Martin en Ans. En Willem Abbehuis denkt aan zuster Mariette en zuster Ria Oudijk. Tineke wil graag bidden voor meisje Nel. En we bidden voor de vader en moeder van Dorien en van Mirjam. Voor de papa van Denise en René. Voor de pleegmoeder van Yvonne. Voor de familie van Willeke, Gislaine, Angelo en Gijs. En Barend wil bidden voor iedereen op Smaragd.
En we bidden ook voor alle vriendschappen van mensen met elkaar. Maar we bidden ook voor de vrienden en familieleden die we moeten missen. Gerard en Peter zijn dankbaar voor de vriendschap met hun vriendin. Willeke denkt aan Jos, Peter en Anja Greven. En we denken aan alle mensen die Annelies moet missen, wiens naam geschreven staat in de palm van uw hand. En Pim en Jan kijken uit naar de dag dat er weer meer mogelijk is. Dat we weer samen kunnen vieren. Dat we weer mensen mogen ontmoeten. Maar we mogen ook dankbaar zijn. Dankbaar voor alles wat we wel hebben. Niels is dankbaar dat hij de liefde van God mag ervaren en voelen. Dankbaar voor alle mensen die ons steeds weer aanmoedigen om door te gaan met de dingen die we doen, ook al vinden we het moeilijk. Dankbaar voor mensen die ons het vertrouwen geven in dat wat we doen. Dankbaar dat we op deze manier mogen vieren. Dat we ons op deze manier verbonden blijven voelen met elkaar. En dat we kerk kunnen zijn. We kijken uit naar de dag dat we weer samen kunnen en mogen zijn. En laten we het dan ook stilmaken. Stilmaken voor dat wat we niet hardop kunnen of durven zeggen. U weet, God, waar we dan aan denken. Lieve Vader in de hemel, dank u wel dat we door de verhalen van Johannes en Jezus, dat we hen mogen leren kennen. Dank u wel dat we zoveel jaren later hun wijze woorden nog steeds mogen horen. God, wilt u ons helpen om ons niet groter te maken ten koste van anderen? Wilt u ons helpen kleiner te worden, zodat anderen meer ruimte krijgen om te kunnen zijn zoals u het bedoeld heeft? Amen. Met dit lied zijn we alweer aan het einde gekomen van deze viering. En als we op weg naar huis gaan, dan delen we ook altijd de bloemen uit. En Piet wil graag vandaag deze bloemen brengen naar Muzeplein 99. Gewoon omdat hij het zo erg mist om met hen naar de kerk te gaan. Hij hoopt dat dat snel weer kan gaan gebeuren. Dus de bloemen zijn voor jullie. En als jullie een keer ideeën hebben voor wie de bloemen mogen zijn, geef het dan ook vooral aan mij door. Dan kunnen we zorgen dat ook daar bloemen bezorgd worden.
En dan gaan we vragen om de zegen. Lieve God, wees met ons in de week die komen gaat en zegen ons. In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. En als slotlied gaan we zingen, Nu wij uiteen gaan.